Welkom bij weer een nieuwe video op het YouTube kanaal van Hypostore. Vandaag een video met Jesse Drent. Hij is bij ons in de winkel om een meet and greet te geven, onder andere te shoppen en om te vertellen over zijn merk Nalanta. Misschien was je er wel bij die dag. Zo niet getreurd. De Nalanta producten zijn namelijk vanaf nu verkrijgbaar bij ons in de winkel. We hebben 2 video's met Jesse, dus blijf zeker kijken. Kun je misschien nog iets over je merk vertellen en over je producten? Ja, dus het merk is Nalanta. Ja. En met Nalanta maak ik voornamelijk witloze hoofdstellen. Ik heb ook nog wat andere spullen die ik zo ook even wat over zou vertellen. Ik ben daar eigenlijk ooit mee begonnen omdat ik witloos rijden wel heel leuk vond. Maar eigenlijk wat op de markt was, vond ik voor mij niet echt of het zag er heel anders uit. Of het was toch nog wel niet helemaal fijn. Ja. Dus wat ik heb gedaan bijvoorbeeld met het hoofdstel, is leuk voor een kleine pony, is dat het eigenlijk net als op een normaal hoofdstel lijkt. Ja. Dus het is niet dat je gelijk denkt van oh wat gek. Nee. De neusriem is heel zacht en heel breed, wat ik heel belangrijk vind. En de hulp is super duidelijk, want als je hier je teugel hebt en je vraagt wat en je laat weer los, is het gelijk los. Ja. En bij sommige witloze hoofdstellen heeft dat wat vertraging. Ja. Dus vandaar dat ik, dit is echt mijn favoriete hoofdstel. Ik ben wel met wat nieuwe bezig nog, maar deze is echt wel super fijn. En heel veel paarden doen het heel goed op. Paarden die in het bos lopen of die weer Olympische Spelen heeft gewonnen, die reden zelfs mee. Niet tijdens de Olympische Spelen, maar dan natuurlijk nog wat andere leuke producten voor gewoon als je wat kleiner wil halen. Een touwhals, maar ook weer met wat extra zachtigheid. Ja. Dus ik wil wel altijd dat het comfortabel is voor je paard. Ja. De bareback pad, deze is eigenlijk nog heel nieuw. Is ook niet echt schaap. Nee. Want dan dacht ik was een beetje zielig voor het schaap. Ja. Dus daarom heb ik dit materiaal gekozen. Ja. Het is heel zacht om op te zitten, maar niet te dik dat je, dat je de verbinding met je paard verliest. Dus ik heb alle producten eigenlijk zo gemaakt en dat zou ik altijd blijven doen. Ja. Op een manier dat het is dat ik het zelf iedere dag gebruik. Ja. Want dan sta ik echt achter, dan geloof ik er echt in. Dus niet per se maar heel veel producten maken. Daarom heb ik ook nog niet zoveel, maar gewoon echte producten die ik zelf iedere dag zou gebruiken. Dan heb ik een paar verschillende nekropes. Kijk, dit is er eentje. En met de nekroop die gebruik je eigenlijk voor het rijden als je geen hoofdstel hebt. Voor ieder paard ook heel leuk. Dan heb je eigenlijk gewoon een touw om de hals. Natuurlijk kun je het met een halstouw doen, maar als die knoop breekt of wat dan ook, is het ook niet fijn. En deze dikte vind ik fijn dat die zacht is voor je paard, maar je hebt niet gelijk een hele, iets heel groots in je handen. Nou, dus dit de andere nekroop. En deze kun je verstellen, dus dan kun je met heel veel paarden kiezen. Als die wat groter zijn of wat kleiner kun je gewoon de maat aanpassen. Oh, wat handig. Hij is nu los, maar hij hoort zo te zitten. Ja. En bij deze heb je de keuze of je het leertje vast wil houden of het touw. Ook kijken waar je paard het beste op reageert. Dus deze gebruik ik zelf eigenlijk het allermeeste. Dan nog een handig voedseltasje. Ja. Ik heb heel vaak werk ik met eten en dan gooi ik mijn kleren in de wasmachine en dan liggen alle brokjes door de hele wasmachine. Ja, zit er nog ergens een verloren snoepje bij? Ja, overal altijd. En deze kun je door je riem doen of gewoon vastklikken en het is gewoon mooi licht. Dus altijd handig. En een leuk kleinigheidje. Ja. De lead rope, dat is eigenlijk een heel groot lang halsentouw. Ja. Ook heel licht. Ook wel fijn, want als je iets heel zwaars hebt, dan gaat de verbinding met je paard wordt ook een beetje onderbroken eigenlijk. Dus daar probeer ik ook rekening mee te houden. En als je hier los doet, heb je, als het maar 4,20 meter is die, dan kun je met vrij werken of zo ook. Ook handig. En jouw boek. Ja. Dus dat vind ik ook nog steeds gek dat er een boek ligt. Ja. Maar bijvoorbeeld dit Witloos rijden boek is echt heel fijn. Ik heb geprobeerd het heel neutraal te houden. Dus eigenlijk staat over alle hoofdstellen informatie erin. Dus niet alleen over mijn eigen. Zoals hier heb ik dan gewoon uitgelegd over, want als je witloos wil rijden is heel leuk. Maar je moet natuurlijk wel weten wat het doet. Ja. Dit hoofdstel bijvoorbeeld is een stuk scherper. Dus dan wil je wel weten hoe je ermee moet rijden. Ja. Dus dat heb ik gedaan. En hoe je begint en hoe je verder gaat. Leuk, interessant dus.